In het kader van de door de regering gevorderde zendtijd voor lokale omroepen volgt nu een uitzending van Radio Bergeijk. Weet je dat ik ze een beetje mis, Peters? Wie god? Die twee mannen in limbo. In limbo? Zou jij mij een plezier willen doen en even willen kijken of ze er nog zitten? God, we hebben gisteren... Gewoon dat je gewoon even weg bent. Ik heb de intercom. Dat is eigenlijk de hele bedoeling achter dit plan. Jij gaat kijken, dan heb ik even 30 seconden rust. Wat gaat u dan in die... Dat 30 kan seconden u is misschien weinig, maar voor mij is het een oase. Oh. Ja? Nou, ga jij maar even kijken. Ga ik dan nu even Neem gerust je tijd. Maar u kunt ook gewoon tegen me zeggen. Nee hoor, ga jij maar even kijken. Ik ga dan even met de sleutel van het limbo. Ja, je zal een keer zonder sleutel iets doen. Wat is dit? En ik zeg toedeledokio. Hi jongens, dit is natuurlijk weer Jeroen van Boksel met Wat is dit? En Tedje, ik zou zeggen, laat de mensen in Bergeijk het fragment nog even horen. Nogmaals, het gaat om Wat is dit? Nou, ik heb zelf geen idee. Ik heb de oplossing niet voor me liggen. Ik vind hem heel erg lastig. Maar waar gaat het om? Wie heb ik aan de lijn? Theo van Deurzen. Theo, dit mag iets zachter. Okay, ja, mijn afluistering staat iets zacht. Theo van Deurzen, dag ja. Theo. Hallo, Jeroen. Theo, even iets over jezelf. Hoe oud ben je? 42. 42, dat is dan een mooie leeftijd. Ja. Dus vrouw, kinderen, varkenshouderij? Nee, geen vallen. Echt niet? Echt niet. Nou, wat niet is, kan nog komen, Theo. Ja. Theo, over het spelletje. Ja. Wil je het fragment nog één keer horen? Kan dat? Dat kan. Onze technicus heeft voor hetere vuur gestaan, hè, Tedje? Oké, Ted, nog één keer voor Theo het fragment. Oké, toedeledokio, Theo. Ik zou zeggen, ik heb er een hard hoofd in, maar jij gaat het zeggen. Ik ga het nu zeggen. Wie jij denkt, wat jij denkt, wie het is, of wat jij denkt, wat het is. Wat het is, toch? Ja, ik was even in de war met de dag. War. Ja, ik heb gisteren nogal laat gemaakt met Tedje. Komt-ie, daar komt-ie. Het is het krakeleren van een spanend doosje. Het is ongelooflijk, het is goed. Theo, Tedje die valt van zijn stoel hier in de technische ruimte. Maar hoe ben je daar zo snel achter gekomen? Nou, ik moet zeggen, er is sprake van heel veel geluk voor mij. Want ik heb in mijn leven wel 820.000 spanen doosjes gekrakeleerd. Dus ik ken het geluid als geen ander. Geweldig. Nou, dan was jij de juiste kandidaat voor deze aflevering. Wat heb je gewonnen? Daar ben je natuurlijk benieuwd naar. Daar ben ik wel benieuwd naar. Het is een hele speciale prijs. Je moet er heel vroeg voor opstaan. Jij krijgt namelijk een ornithologische rondleiding samen met iemand van de vogelbescherming in de driehoek Bergeijk Eersel. Joepie! Nou, fantastisch Theo. Hartstikke succes. Ja. En ik zeg weer toedeledokio. Dag Jeroen! Dag Theo. Ja, dat je draait weg. Oké. Nou, Tedje, ik zie je. Ja, nou laat ze maar komen. Laat ze maar komen, ja. Ik hoor een motorgeluid. Ja, ik geloof dat ik daar iets hoor. Oké. Hallo, is er iets? Goed. Dames en heren. Kon ik jij aan? Ja, ik doe wel even aan, kon ik. Dames en heren, ik ben samen met Peer op reportage, zullen we maar zeggen. Dat is... We gaan namelijk, dat is heel leuk, u weet natuurlijk allemaal, Anculingerie... Kijk toch uit! De Anculingerie sponsort Radio Bergeijk al sinds het begin en daar zijn we natuurlijk heel blij mee. Maar het is een hele ondernemende zaak, Anculingerie, want wat hebben ze georganiseerd? Een lingerie-express. En dat is heel bijzonder. Dan gaan we met een grote touringcarbus gaan we door Bergeijk rijden. En dan wordt er van alles op het gebied van ondermode, nachtkleding, bad- en beenmode voor het komende seizoen getoond. Door niemand minder dan deze Anku, de 52-jarige eigenaresse van Anku Lingerie. Ja, dat ben ik. Sorry, mensen, ik moet even concentreren op de route nodig. Ja. Oh! Desiree zit aan het stuur nu van een hele grote touringcar waar Toon en ik nu gezellig zijn aangeschoven.
Zo, we zijn er. Ja, Desiree heeft de autobus even aan de kant gezet. Voor ons misschien even tijd om wat vragen aan Desiree te stellen. We staan nu naast het gemeentehuis. Even een momentje, ik moet me even omkleden, jongens. Oh. Een moment. Ja, een van de onderdelen van de Lingerie Express, zoals we begrepen hebben, is dat de onderbode wordt getoond. En dat wordt gedaan door niemand minder dan de 52-jarige eigenaresse Desiree Ancu. En die is zich nu even achter een gordijntje aan het verkleden. Ik kom eraan hoor, even wachten. Ik ben heel erg benieuwd. Ja. Is het eerste setje wat we te zien gaan krijgen? Broekje, ja. Het is van de grote maten. Ja, zo. Daar kom ik. Oh, ja. Daar komt ze. Oh, feestelijke muziek. Hier is Desiree Ancu. Zij is gekleed in een leuke combinatie van rode kanten lingerie. Ja. Och. Zo, ik ga even lopen. Och, ze loopt nu door het gangpad van de bus. Bevallig heen en weer gaand met haar derrière. Dat heb ik dit een tijd niet gezien. Het is 52 gulden. En als jullie het willen bestellen, dan kan dat natuurlijk bij Desiree Ancu Lingerie. Ja. Dus... Zo, hebben jullie het gezien? Ja, we hebben het gezien. Dan trek ik het er even uit. Moment. Ja, ze verdwijnt weer achter het gordijntje. Maar als je dat aantrekt, dan wordt iets voor ieder wijn van lekker wijf. Dat is een prettig spul. Wat zou ik nou aantrekken? Heb je ook vleeskleurige setjes? Ja. Oh ja, doe ik die even. Ja, moment. Het is, ik ga het er niet op. Oh, dat is een string. Het is een prikkelende show voor jong en oud. Ik had niet gedacht dat het zo prikkelend... Het is erg prikkelend. Ja, daar kom ik weer. Ik ben klaar. Ik heb een beetje... Ik ben onder zonnebank geweest. Er zit een beetje een wit plekje zo op mijn rug. Oh ja, het is inderdaad een piepklein grote matenbroekje. Ja. Verdomme zeg, dit is helemaal... Dit is Desiree Ancu. Zij is gekleed in een vleeskleurig setje. Ook weer te bestellen bij Desiree Ancu Lingerie. Oh, zo. Zo. Nou, kan je het allemaal goed zien? Ja, we kunnen het heel goed zien. Tom, ik hou het bijna niet meer. Rustig. Leg even je jas over je schoot. Och, jongens, we moeten weer door. Ja, dan gaat ze in de lingerie achter het stuur zitten. Ja. En we gaan weer rijden. Zo, even kijken. Dat is heel prikkelend. Dan moeten we nu naar de Horstakker. Och jongens, weten jullie wat het zit? Een Horstakker. Ja, dan moeten we hier naar links. Wacht, ik help je wel even met sturen. Ja. Peer, met schakelen. Peer, behandelt de pook. Nu voor mevrouw Ancu. Oh, wat heb je koude handen. Je ruikt wel lekker. Anders geeft mij kans om te zeggen dat we natuurlijk ook... voor de kinderen, lingerie. Heren, de Horstakker. We stoppen weer. Ik denk voor de volgende etappe, de badmode. De badmode. Moment. Ik ga maar weer even naar Stone zitten. Oh, toch, ik hou het niet. Doe die badmode. Hou die jas over je schouder. Hou het niet meer. Hou die jas over je schouder. Kom. Voorkeur, jongens, nog. Wat pak of bikini? Bikini. Wat? Peer moest even gapen. Daar kom ik, hè? Rustig. Wat zegt hij? Niks aan de hand. Een beetje maagkrampen. Zo, daar kom ik weer. Ja. Oeh, jezus. Ik kijk wel dik hier nog niet. Nee, maar dat... Ach, jongen, toch? Gaat het goed? Nou, het is een beetje kramp in de maag, denk ik. Dus even... Oh, die strié. Is dat niet... Is dat een Nee. Ik vind dat heel mooi staat, die strié. Is hier misschien een wc-papiertje? Hier is wc-papier. Even kijken, bikini's. Jongens, een bikini doen nou! Ja, heel graag een bikini. Oké. Desiree Ancu. Komt aan. Een 52-jarige eigenares. Komt zo direct in bikini. Dat is weer een strié. Voorbij geparadeerd. Een vleeskleurig badpak. Ik heb in 7 jaar niet zo... Het is helemaal een vlek, want je kunt niet... Daar komt ze weer, Jongens, sorry, ja, buikje, ja. Geef niks. Ik heb een buikje een beetje, hè. Ja, dames en heren, is Desiree Ancu. Ze is weer gekleed in een mooie stringcombinatie. Weer te verkrijgen bij Ancu Lingerie. Oh, krijg ik het. En nog even een rondje. Ik krijg ook kramp. Hij heeft ook een beetje. En ik zat er niet eens aan. Oh, we gaan weer een stukje rijden. Ja, ik moet weer door, jongens. Excuus, ik moet het even in mijn bikini doen. Ik heb ook even een klapje.
Goed, dan gaan we naar de Bloemstraat, meen ik. Ja, de Bloemstraat. Ja. Daar gaat u weer. Toen je hebt ook zo'n vlek in je Nou, iedereen krijgt, als hij meedoet, een klein dagboekje in een modieus formaat voor de eigen notities. En dat staat ook vol met kleurrijke, interessante informatie. Je hebt alle handen. Oh, ook al. Over ondermode, nachtkleding en badmode voor en het wij komende... moeten er hieruit. Ja. Dit is de studio. Dankjewel. Ja, dat was zeer interessant. Maar ik heb nog een hele collectie, hè? Ja, ja maar dat... Nou, de volgende keer maar weer. Ja. Het is dus een heel interessante lingerie-express. Kunt u allemaal voor inschrijven. En dat kost 55... Mag ik één keer noemen waar het te verkrijgen is? Ja. Bij Desiree Ancu Lingerie. In de Burgermagneestraat 63. Heel fijn. 5571 HC Bergeijk. En wij... Lieverd, ja. Wat had jij op je broek zetten? Wij gaan er hieruit. Wij gaan er hieruit. Koffie gekost. Ja. Ja. Oké, dag Desiree. Ja. Wij gaan hier. Bedankt. Dag. Tot ziens. Dag. Dag Desiree. Dag. Kijk, daar gaat ze. Daar gaat ze. Daar gaat ze. Dag. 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 Nou. Ik moet even een kleine verschoning gaan halen. Ja. Zo zeg. Ja, lekker. Die spanning is er weer af. Koffie kwijt. Koffietijd. Koffie, koffie, lekker bakkie koffie. Jongens, wie lust er een kom? Koffie, koffie, lekker bakkie koffie. Wat er op de mensen van om? Je kan heel lang leven en blijft gezond. Als je mij door de... Peters. Zeg, klopt dat u... Ik zit te rammelen met die sleutels, man. We weten nou wel dat je sleutels hebt. Hé. Hey. Ja. Peters, doe even die deur open waar die kerel zit. Ja. Die twee. Zal ik het met de kopiesleutel doen of met de echte sleutel? Nou, de kopiesleutel zal toch ook wel werken, hè? Ja, dat heb ik eigenlijk... Want daar is een kopiesleutel voor. Hé, hey, krap Jurk, doe de deur open, man. Open dat ding. Zo. Ja. Mag die deur dicht? We zitten te luisteren. Ja, we zitten midden in een heel mooi stuk. Wacht even. Heren. Ja. Oh, deur weer hij wordt weggedraaid. Heren. Oh. Waar is die koptelefoon? Oh. Ja. Dat kan wel. Ja. Schotsen zijn los. Ik weet niet of de heren opgevallen dat er bezoek is. Wij zijn het. Ja, maar wij waren net lekker aan het luisteren, dus... Lekker aan het luisteren? Ja. Hoezo het was prachtig. Ja. Je hoort echt een soort 100% topklasse Prodeo radiowerk. Ja. Waar de regionale omroep zijn kracht aan ontleent. Nou, ik waar weet de landelijke omroep een puntje aan zou kunnen zijn. Petrus, ik ben bang dat we weer... Ja. Inderdaad. Ja. Dit heeft geen enkele zin. Nee. Goed. We gaan het verblijf hier verlengen. Oh. Lijkt me duidelijk. Ja. Dus. Twee volle dagen. God, mag u even apart spreken? Kom maar snel. Zou het misschien wel leuk zijn als we... Stilte weer. Ja, maar dan we het beest bijzetten. Het beest? Ja. Wacht, we kiezen wel een keer. Wacht even, het beest 666. Dat is godverdomme wel een idee, zeg. Ja. Hey, en twee dagen lang. Twee dagen lang. Ja, maar ze kunnen er niet uit. Dat kan je eigenlijk niet maken. Ja, kan maar, het eigenlijk niet maken. Maar deze mannen die hebben wel een ecstasy nodig die ze weer gaan niet kennen. Echt verdomme. Het is vrijdagmiddag. Wij hebben op vrijdagmiddag altijd bij Beek. Dat is een goed idee, Petrus. Ja. Kopstoot. Hey, zeg het maar. Zeg het maar. De heren, even de aandacht. Petrus. Ja. Ik heb hier een sleutel. Ja. En dat is van een hok, mijn heren. Ja, dat is niet echt een verrassing dat jij een sleutel hebt. Kom dan maar, wat gaan we doen? Nou, wij zetten bij jullie, krijg een gezelschap. Oh, twee dagen lekker lang. Wijf. Ja, dat... Een lekker wijf. Nou. Nee, nou. Want ik... Het is een lekker wijf, maar... Wel van een... Jij liever dan ik, zou ik zeggen. Ja. Ze heb ook een nummer, zeg maar. Ja. God, hè? Ja, zeker. En dat is 666. Zegt dat jullie wat? Zeg niks. Dat is... B66. Oh nee. Ach nee, dat is... Ja, ja. Oh nee. Ik ga hem even halen, God. Uit de openbaringen. Oh. Die krijgen we er gratis bij. Oh nee, daar komt ie. Thank you.